In de gemeente Oldebroek hebben we in Weesup, waar ik hier nu sta, een heel groot grondwaterbeschermingsgebied. Tussen de Keizersweg, met de woonwijk hierachter en hierachter, ligt de Weesuper Heide. Door het water in de grond te laten zakken, zorgen we ervoor dat we ook in de toekomst voldoende kraanwater hebben. En hier hebben we ook een moderne, nieuwe regenpijp die ook voor zorgt dat het regenwater niet vervuild de grond ingaat. En waar we ook voor moeten zorgen als bewoners, om ervoor te zorgen dat we schoon water de grond in laten zakken, dat we bijvoorbeeld niet onze auto's in de openbare ruimte wassen, maar dat we dat doen in de wasstraat. Als we zomers hier een badje neerzetten, met chloor er vaak ook in het water, dat als we het badje legen, het niet in de tuin kiepen, maar in het riool. Niet alleen in de gemeente Oldebroek, maar in de hele provincie Gelderland besteden we aandacht aan de 40 waterwonderen die we in de provincie hebben. En ik geef het stokje daarom graag over aan de directeur van Vitens, Jelle Hannema.